Dit zijn de plantjes uit het hybride zaad. Het hybride is een groot voordeel dat ze allemaal gelijk zijn. En deze staan op de gewenste afstand van 30 centimeter. Oftewel 25 gram zaad per hectare. Nadeel is wel, als ze zo ruim staan, dan komt die zon op de rug. En dan heb je eerder kans op doorwas, omdat die rug veel te warm wordt. Dan ga je een beetje doorwas krijgen. Tenminste, dat kan. Dat is hier ook het geval. Nu dacht ik, dan ga ik ook eens even 8 planten neerzetten van gewoon zuilingen. Die zijn dus allemaal verschillend. Maar op deze afstand om te kijken wat voor groeikracht er nou in zit. Nou, dit is ook één plant. Het lijkt natuurlijk nergens op. Maar je ziet wel, als je ze ruim zet, wat er dan uit kan groeien. Nou, je ziet wel, deze 8 zailingplantjes word je helemaal niet blij van. Dit is dus het hybride ras. Het lijkt er al behoorlijk op. Maar de opbrengst, dat is nog wel moeilijk. Hier heb je weer de Aztec Gold. Ook een diploïde die ik al eerder heb laten zien. En de Agia. Derdejaars uit het zaad wat ik een aantal jaren terug van Bio-Impuls gekregen heb. Nogal laat, maar wat een aardappels. Mooi wat lengte, mooi glad. Ik ga ervan uit, als die normale jaren iets minder tal heeft, dat die dan een beetje grover wordt. Een dikke bak vol met mooie aardappels. Heb ik net op de lijst gekeken. En hij heeft nog steeds een 10 voor Phytophthora. Maar dat is maar 1 jaar natuurlijk. Maar hij heeft zich de afgelopen 2 jaar ook al bewezen. Dus ik denk dat dat wel goed zit. Een vruchttype met opbrengst is eigenlijk natuurlijk nog veel mooier. Kosten liggen lager van vroege teelt. Minder risico. Vaak zijn de vroeger een beetje eerder aangetast door Phytophthora. Maar ook deze staat nog groen. Geen last van Phytophthora. Mooi vroege opbrengst. Mooi beginnetje gemaakt vanmiddag. En wat heb ik nu eigenlijk gerooid? Ik ga er even bij langs. Hier heb ik een aantal liggen met zeer donkergeel vlees. Maar het tal is eigenlijk veel te hoog met die dingen. En nog even afwachten hoe het met de kook is. Er zit er een hoop bij die zitten eigenlijk veel te los in de kook. Moet eigenlijk kooktype A worden. Hier liggen wel een paar mooie. Dan heb ik
hier nog een aantal liggen met paars vlees en rood vlees. Maar dat rode vlees had weer bonte vlekken van het jaar. Beetje een jaarprobleem. En dan begin ik hier met het serieuze werk. Deze komen uit zaden van Bio-Impuls. Er zitten een aantal prachtige bakken bij. Phytophthora lijkt ook allemaal nog goed op het moment. Morgen verder. Iedere keer weer een verrassing wat er boven komt. Derdejaars voor het eerst, een beetje op grotere schaal. In Azië is de granola best een groot res. Nou, deze doet me wel aan de granola denken. Mooi bak, allemaal met middenmaat. Sterk tegen Phytophthora. Hij bakt ook nog. Prachtig bakje aardappels. En toen was de koffie. Midden in de natuur. Meestal als een kloon 4 of 5 jaar oud is en dat lijkt goed, dan heb ik hem natuurlijk al 4, 5 jaar gezien. En dan breng ik hem onder bij een bedrijf. En dan wordt er vaak op basis van 1 proefveld wordt er besloten aanhouden of weggooien. En als ze dan willen weggooien, dat doet wel eens wat zeer. En soms dan denk ik, soms ben ik het ermee eens. Andere keren denk ik, het ding is gewoon waard om aangehouden te worden. En dan leg ik hem toch nog weer eens even in het proefveld. Ja, als je dan dit ziet, denk je, ja, het is toch wel waard geweest dat ik zo'n ding aangehouden heb. Het is toch een mooi bakje aardappels. Er zit wat friet in, er zit wat pallida in. Het is mooi blank. Er is kans dat ik die volgend jaar toch nog weer ergens ga neerleggen. Want ik geloof er wel in. Dit was vorig jaar met 150% relatief de dikste opbrengst van het hele proefveld. En nu zit de bak ook eigenlijk weer te vol. Dus dat lijkt goed. Hier ga ik naar wat ouder materiaal. Die liggen ook bij bedrijven in beproeving. En daar zijn de meeste zwakke punten wel uit. Nu maar afwachten of er wat overblijft. Of ze op andere plekken ook willen groeien. Bakjes worden steeds voller, dus ik kan steeds minder laden. Meer kan ik niet hebben.
Of ik moet meer gewicht voor op de trekker gooien. Hier nog een paar bakken met een hele dikke opbrengst. Met mooie blanke aardappels. Voor export. De laatste, ouderejaars. Er zit van alles wat bij. Consumptieressen. Met vrij fijne aardappels. Hier ligt een mooie voor de friet of de chips. Dit is de Fontane. De Diva, een witvlezige. Innovator. Altijd een beetje moeilijk met de vorm. En de Aria. En hier ligt nog een kloon van Jaap. Een hele late, maar die is wel wat uit de vorm gegaan. Hier nog een keer de Aria. Grof, niet veel taal. En hiernaast heb ik even een bakje van een eigen kloon van me neergelegd. Voor de friet. Met pallida-resistentie. Hele mooie kwaliteit. Heeft toch een beetje meer tal hier zo, een beetje fijner. Maar ik ben er best blij mee. Tijd zal het leren. Ik ben klaar met rooien. Nu heb ik totaal pootgoed en consumptie ongeveer 8 rijen gerooid van 280 meter. Nou, meer hoeft het voor mij ook niet te worden. Bedankt voor het kijken.